Ja, jullie ook. Kom. Hele mooie dingen doet voor ons, voor de patiënten, voor de familie en natuurlijk gewoon voor het ziekenhuis. Iedereen waardeert dat enorm en je valt echt op met hoe loyaal je bent en collegiaal. Je bent echt een teamplayer. En je bent er niet alleen voor je team, maar ook echt voor de familie en voor die patiënten die je altijd net wat meer aandacht geeft. En nooit is het iets te veel. Je staat bekend als een heel empathisch iemand. En ik hoop dat je het ook nog heel lang kan blijven. Want dat is denk ik heel belangrijk dat je die aandacht voor die patiënten en je collega's blijft houden. En dat je de liefde geeft die ze hard nodig hebben om het draaglijk te maken. Dus ik denk dat dat echt een hele goede eigenschap is. Dus voor ons ben je een hele professionele, mooie collega. En we hopen dat je nog heel lang wilt. Dus dank je wel voor je inzet voor ons allemaal. Applaus toch! Jij bent een van de drijvende krachten om ervoor te zorgen dat elke dag, ondanks alle omstandigheden, het is niet altijd gemakkelijk, maar deze afdeling toch gewoon de zorg levert die de patiënten hier op Aruba nodig hebben en verdienen. Ze voelen de liefde die ze krijgen hier van jullie allemaal. En dat is iets waar ik trots op ben. Ik ben trots dat ik heel snel in dit team ben opgenomen. En dat ik hier nu al 2 jaar onderdeel uit van mag zijn. En ik hoop ook nog dat we heel lang samen als dit team hier blijven werken. Je bent een bijzonder persoon. Je zet je altijd in, elke dag weer. Niet alleen op je vakgebied, maar ook gewoon in de kleine attenties die je doet voor patiënten. Kleine kaartjes maken, boodschappen doen, zodat we degenen die het echt nodig hebben wat extra kunnen ondersteunen. Dus eigenlijk is er niks te veel voor deze afdeling, dus je verdient het om werknemer van de maand te zijn. Applaus! Ja, bedankt. Dat is het enige dat ik kan zeggen. Ik heb het echt niet verwacht. Het is echt een verrassing voor mij. En ik zei zo net aan Olga, ik doe dit met mijn hart en ziel. Dus ja, ik kan niet meer zeggen. We zijn een team chiquito, dus we zijn echt hecht met elkaar. We zijn een extra mile para turcos por baibong pa team. Pa team en patiënt nang. So ja, heel veel. Eigenlijk pakinang taal pa nos po preparasing isa, maar bij un tiki inventief pa esa alogra.